Hoi iedereen, leuk dat je weer kijkt naar Aldi's Games en vandaag ga ik verder met Outlast. En ja, wat ik wou zeggen, vorige keer toen ik hier aan het lopen was, dus door dit geval heen, of het was, nee het was wel aan die kant, toen zat ik weer de hele tijd rondjes te rennen en te kloot violen met die man, die dikke man. En ja, ik was er zo van overtuigd dat ik een sleutel moest vinden voor die deur. Maar dat was helemaal niet zo, want toen ik aan het bewerken was, die video, vorige video, zag ik dat ik bij een soort buisding ergens omhoog kon klimmen. En ja, toen ik dus aan het rennen was, had ik dat helemaal over het hoofd gezien. Want ik was zo overtuigd dat ik een sleutel moest vinden. En ja, nou ja. In ieder geval, ik weet nu wat ik moet doen. Oké, maar dat ik nu weet wat ik moet doen, dat neemt niet weg dat ik niet meer bang ben. Oké, het is de derde deur, dat weet ik zeker. 100%. Ja, ja, hier is het. Oké. Ik blijf niet langer daar beneden, want ik ben veel te bang voor die man. Oké. Ik ga lekker gelijk door. Nou. Ik hoor hem. Maar hij kan hier niet in klimmen, dat weet ik zeker. Oh nee. Wat is hij nou aan het doen? Ik dacht dat hij de buis aan het kapot maken was of zo. Ja, ik mag voor hem hopen van niet. Oh. Volgens mij is jouw nek gebroken, maar... Oké. Bam! Weg met die man. Oh nee, dadelijk moest het helemaal niet. Ik sprong per ongeluk. Oké, waar ga ik heen? Library? Library? Die herken ik nog wel. Ja, daar ben ik toen heel erg geschrokken. De eerste keer. Ja, camera, ik weet dat je kapot bent. Erg spijtig. Oké, dus hier dus voor de rest niks. Nou, ik ga lekker daarheen. Oh nee. Retrieve the key from the recreational. Yes, coming! I'm coming! Oké, dag. Oké. Recreational. Naar boven, oké. Naar boven. Oh, jammer. This door needs a key. Ja, oké. En nu voel ik het weer aankomen. Ik ga naar de sleutel op zoek. En de dikke man loopt hier ergens weer. Waar komt die piano vandaan? I really have no idea where the piano sounds come from. Why are we going upstairs? I don't know. Nou, ik ga maar gewoon de sleutel zoeken. Want ja, wat doe ik hier anders? Ik zag net trouwens wel dat ik rechtdoor kon naar de recreational. Dus ik weet niet of ik het goed doe, maar ik ga gewoon daarheen. En ik zie wel. Oké, hupsakee. Op de kluisjes en op de grond. Exit. Exit. Nou, mag dus niet. Had ik al verwacht. Ja. Camera. Oh nee, enge geluiden. Enge geluiden, jongens. Enge geluiden. Ik hoor enge geluiden. Oh my god. Oh, ik dacht dat het iemand er was of zo, maar. Oké. Dus de piano is niet bezet. Dus of de piano heeft zichzelf gespeeld of er is net iemand weggerend. Nou, ik zit hier vast.
Is it the recreational? Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha. Subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866. Gaan we film kijken? Films are real. There was no alteration to the footage at all. No. Ik wil hier weg. Ik vind het maar eng. In June of 1943, you recorded three instances of spontaneous bleeding. Oké, leuk voor je film. Half a dozen test subjects. Maar ik vind je eng. Exit is natuurlijk dicht. Wat een verrassing. En wat hebben we hier allemaal nog? En ik word weer gewhatsappt. Ik word altijd gewhatsappt tijdens het filmen, volgens mij. Of ik krijg een tweet. Maar ja. You have to find Wernicke. Only way. Oh my god. Oké. Ik vind het maar allemaal weer. Hier stond. Hier was ik toch net of. Of ben ik nou helemaal in de war? Hey, een boek. Nee, hier was ik net niet. Nee, dat kan niet. Op slot. What a surprise. Oké. Nou, is hier een sleutel voor mij? Oh, te donker. Ja. Oh ja, ik kan onderdoor. Nadenken, Bo, voordat je wat zegt. Nadenken. Zo. Oké, we kunnen hier gewoon zien. Wat is dit? Oh, een batterij. Nee, die hebben we niet nodig. Oh my god, waarom? Jezus. Ja, nu kan ik. Ja, dan kan ik er niet meer door. Wat is dat voor vuile klootzak? Hij heeft het helemaal. Oh nee. Ben ik veilig? Oh, die deur was net dicht, dus ik kan er nu in. Zit er toch nog een voordeel aan? Kan de deur ook dicht of mag? Nou, dat mag dus. Oh, ik schrok. Ik dacht dat ik ging vallen. Jeetje, we moeten een heel end lopen. Maar het komt goed. Komt helemaal goed. Leuke film. Nog een beetje entertainment in het leven. Oh, en nu? Moet ik daarheen springen? Ja, shit. Wat moest ik? Ja. Ja, ik wist niet wat ik anders moest doen. Verdomme. Nou, ik ga het gewoon nog een keer proberen. Ik heb echt geen idee hoe ik het anders moest doen, maar ja. Oké. Ik ga even lekker wat drinken op de maat, jongens. Raden jullie het al? Horen jullie het al? Red Bull. Ja, ik altijd met mijn Red Bull. Ik weet het. Ik weet zelfs al mensen die naar de YouTube kanaal gaan die Red Bull voor me meenemen. Als je daar even bent, thanks. Want daar hou ik van. Oké, hoe ga ik dit doen? Ik ga gewoon daarin springen. Oh, het lukt gewoon. Nou, ik krijg nou wat, joh. Had ik niet verwacht. Damn. Oké, er gaat nu wat engs gebeuren. Er gaat nu wat engs gebeuren. Ik weet het, ik voel het. Zeker kan ik hier nu ook niet meer veilig doorheen met de trap. I don't think so. Maar ik ga het gewoon doen. Zo. Oh ja, die deur was dicht. Natuurlijk, Bo. Onthoud nou eens die dingen. Dicht. Natuurlijk, Bo. Onthoud nou eens die dingen. Hopelijk laat niemand me hier schrikken. Oh nee. Ja, het gaat weer gebeuren.
Rennen, Bo. Shit, nee. Ze hebben dit... Oh my god. Ik kan er niet meer door. Ik zie niemand. Oh, maar er loopt wel iemand. Oh nee, niet weer een blote man. Met een mes. Niet weer het blote man met een mes. Oh nee, ga weg. I don't like you at all. Ja, camera, ik weet het. Ik moet door de exit, denk ik. Als jij nou eventjes weggaat, met je lelijke kont, dan kan ik daarheen naar de exit. I would really appreciate if you leave. Oké. Shit. Ik ben veilig. Rustig maar, Bo. Ik ben veilig. Oh nee. Laat me met rust. Ik wil alleen hier door de deur. Oh my god. Waarom sta je daar? Zo, je bent echt lelijk. Deze man is echt lelijk. Oké, ja, ik ben hier weg. Maar, ja, verder gaat alles goed. Nee. Waarom doe je me dat aan? Ik weet niet wie het was, maar waarom? Waarom word ik weer keihard gepest hier? Dat wil ik niet. Ik ga met de lift. Ja. Oh, natuurlijk. De elevator niet. Okay, het zal weer eens niet zo zijn. Alles heeft hier een sleutel nodig. Alles. Hier is geen sleutel. Oké, de volgende. Hier een sleutel. Batterij. Ook goed. Is dit Martin? Is dit Father Martin? Nou, ik denk het niet. Sleutel. Where are you today? Ik vind het eng. Ik wil gewoon die fucking sleutel, want ik wil gewoon weg hier dan. Oh nee, niet weer een huilende man. Oké, ja, ik weet niet, maar... Ik denk zelf persoonlijk dat het niet nuttig is om te gaan bidden voor een kapotte tv. Maar ja, als hij dat wilt, ik wens hem succes. Hoezo werkt eigenlijk de computers hier gewoon? Ik bedoel, wie betaalt de stroom? Waarom denk ik aan zulke dingen? Oh, damn, ik dacht dat ik iets zag. Hé, ik kan hier doorheen. Wat een feest. Oh nee, zit hier weer iemand aan zijn bed? Te bidden. Of weet ik veel wat hij aan het doen is. Oh. Oh, ja, hier moet ik toch zijn? Ja. Nee. Ja. Nee. Ja. Nou, alweer niet. Oké, ook goed. Ga ik maar even hier kijken. Of er nog wat te vinden is. Zit weer iemand te bidden? Iedereen is hier aan het bidden, alleen het werkt niet. Zo te zien. Nog meer bidderaars. Bidderaars? Nee, dat is niet het goede woord, denk ik. Bidderaars. Ach ja. Is dit een hotel of zo, dit gedeelte? Of nou ja, het is iets van een slaapkamer. Zoiets in ieder geval. I don't know. Oh, die onweer is zo hard. Oh, ik kan hier naar buiten. Zal ik dat doen?
Nee, ik denk dat ik dat niet ga doen. Nee, ik weet het niet. Nee, aan de ene kant wil ik wel naar buiten springen, maar... ja, dadelijk moet het weer niet en dan heb ik het weer verpest. Oh, die muziek, jongens. Hou op, zeg. Oh, batterij. Oh. Nou, het loopt niet dood, dus ik denk dat ik wel gewoon naar buiten moet. Weet je, ik ga het gewoon doen. En ik zie vanzelf wel wat er gebeurt. Als het niet moet, dan zien we het... ja, ik... oh, daar moet ik misschien heen. Dat ga ik doen. Nou, lekker onder de douche gelijk. Hele bak met regenwater over ons heen. Oké. God hates sickness. Is that true? Oh, ik ga naar de chapel. Dat is toch iets van een kerk of een kathedraal of iets. Oh my god, ik vind... Jongens, nee, oké, luister. Kijk me in de ogen aan. Wat als jullie nu in het echte leven hier zouden staan, precies op deze plek, en je loopt zo, en je ziet dit allemaal, en je ziet dit, en dit, en ze kijken je zo eng aan, en ze staan naakt. Jongens, wat als jullie hier nu zouden lopen? Dit kotst je toch uit? Oh my god, ja, ik zie de sleutel, maar ik wil... This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. Is dat Jezus? Hij hangt aan het kruis. My resurrection. And together we will be free. Oké, ik pak de sleutel en ben weg. Maar jongens... oh nee. Stel je voor dat je hier nu staat. Stel je het voor dat dit gebeurt. Dat deze mannen hier voor je neus staan. Stel je voor. Jeetje, ik zit vast. Oh my god. De elevator betekent een main exit. Ja, het zal best, maar kijk wat er hier gebeurt. Ik kan er niet eens langs. Oh my god, ik moet het even op film zetten. Oh my god. Oh my god, dit is niet te geloven. Is het voorbij? Want wat moet ik nu doen? Oké, ik vond het heel eng. Echt? Nee. Maar wat moet ik doen? Want ik zit vast. Verdomme. Ja, ik heb geen idee. Ik kan er ook echt gewoon helemaal niet langs. Ik ga even goed kijken. Misschien ergens hier tussendoor, die bankjes of zo. Nee, ook helemaal niet. Laat me gewoon erdoor. Oh, nu kan het ineens wel, hè? Thank you very much. Oké. Jezus. Waarom zat ik aan die deur? Ik wil hier zo snel mogelijk weg. Oké, daar moet ik heen. Nee, moet ik nou helemaal omlopen? You got to be kidding me. Hé, waar kwam ik nou vandaan? Oh ja, ik kwam van buiten. Oh, ik kan nu daarheen. Nou, dan gaan we maar daarheen. Oké. Zo, we zitten weer in de mooie buis. Jongens, we waren gewoon in de kerk. Er werd gewoon iemand in brand gezet. Is dat met Jezus ook zo gebeurd? Dat hij zo in brand werd gezet? Ja, ik weet dat ik... oh nee! Oh my god! Oh nee!
Nee! Oh my god, wat moet ik doen? Nee! Rennen, Bo! Rennen! Harder rennen! Harder rennen! Nee, ik wil helemaal niet de batterij reloaden. Waar moet ik heen? Oh my god! Nee! Nee! Hier opklimmen. Klim, klim. Shit. Hij trekt gewoon heel mijn hart eruit. Oh my god. Oké. Jongens, ik weet dat hij dadelijk daar weer gaat komen. Maar dit was de aflevering voor vandaag. My god, ik schrok mijn wereld. Maar doe een duimpje omhoog als je het leuk vond. Als je het niet leuk vond, doe het dan nog steeds. En jullie zien mij de volgende keer weer. Bye!